Je ziet het niet als een varen, maar het is een van onze belangrijkste onderdelen van ons schip, het onderwaterschip. In dit filmpje geven we u een aantal tips over het behoud en het onderhoud van uw onderwaterschip. In deze stalling zijn we driftig bezig de conservering aan de buitenzijde van het onderwaterschip door schuren, bikken, primeren weer in een optimale staat te krijgen. Dat is prima. We vergeten alleen dat de binnenzijde eigenlijk net zo belangrijk is als de buitenzijde. Is de conserveringslaag in goede conditie en is die onbeschadigd, dan kunnen we veelal volstaan met het aanbrengen van een nieuwe aangroeiwerende laag of gewoon een normale opofferingslaag. Zorg er wel voor dat de laag niet te dik is. Als die te dik is, kan die gaan krakeleren en dan kan een onthechting ontstaan. Heeft u twijfels, laat u dan voorlichten door een specialist. Als wij als expert bij u aan boord komen, dan checken we in korte tijd heel veel zaken. Maar er zijn natuurlijk ook zaken die u heel eenvoudig zelf kunt uitvoeren. Ik laat u even kort wat zien hoe u bijvoorbeeld de schroefafspeling kunt bepalen. Allereerst zorgt u dat u een houten balkje heeft of iets waar u een klein dompje mee kunt maken. Vervolgens draaien we de schroef gewoon even lekker rond, zodat die vrij is. En we hangen de balkje zetten we even onder de schroef. Vervolgens zet je een klein beetje kracht op de balk en zie je dat de schroefas in het lager verplaatst. Als je zeker wil weten hoeveel de speling is, is het heel eenvoudig om dit met de schuifmaat op te meten. Als we dan toch bij de schroef zijn, is er nog iets anders om meteen eventjes de vorm te controleren. Dat doen we door gewoon even een rondje te draaien en de toppen te bekijken. Nou, we zien dat hier weinig schade aan zit, maar we kunnen wel even kijken of de stand van alle bladen, nou ja, nog in orde is. Dat doe je door een vast punt te maken. Dat kan met een duimstok, maar kan ook met gewoon een stukje hout. Door gewoon het eerste blad te laten passeren en vervolgens het tweede blad te laten passeren en het derde blad en de onderlinge verplaatsing die ertussen zit te controleren. Nou, u ziet het onderling weinig verschillen ten opzichte van de stand van het blad. Dus een goede indicatie dat de schroef qua vorm nog helemaal goed is. Mocht u nog vragen hebben, dan verwijzen wij u graag naar onze site varendevrienden.eoc.nl.